en Ons Huis Geuver. Hallo allemaal, leuk dat je weer kijkt naar Limburg vandaag op deze vrijdag 23 november. Nog 1 maand en 1 dag en dan zitten we alweer aan de keershow, want de tijd vliegt voorbij. En dat gaat ook het komende oor zo zijn, want we gaan er weer een leuke, gevarieerde show van maken met de volgende onderwerpen. Moeilijke tijden voor de verenigingen in Limburg. Moeilijk is ook de zoektocht naar de liefde. En dat is wat allemaal om draait in de musical Aspects of Love. Nu te zien in de Limburgse theaters. En daar staat onze artiesten ook binnenkort weer met haar nieuwe theatertour. De dame met de gouden stem, afkomstig uit België. En dan heb ik het natuurlijk over Dana Winner. Peter Bokke kreeg 90 Seconds of Fame in de Zandloper. En hoe mediawijs is de jeugd? Dat en heel veel meer in Limburg vandaag. Maar eerst gewoon voor een stuk wieserwuren, want we schakelen over naar Marcel Penders voor de nieuwsupdate. Ja, Patty, het belangrijkste nieuws komt vandaag uit het Loon in Heerlen, want daar is een onderzoek afgerond naar de oorzaak van de verzakkingen daar. En wat iedereen al dacht, dat blijkt toch ook de realiteit te zijn. Het komt door de mijnbouw van de vorige eeuw. Dan hebben we het over de gevangenissen in Zuid-Limburg, in Maastricht en Sittard. Die moeten namelijk sleten als het aan de minister ligt, maar gouverneur Bovens wil daar een stukje versterken. En dan hebben we nog sportnieuws, want Boudewijn Zende heeft een nieuwe club. Niet als speler, maar als assistentcoach gaat er nu naar Chelsea. Ja, dankjewel Marcel. Dat is allemaal leuk nieuws. Maar we beginnen deze show met iets minder leuk nieuws, want het gaat namelijk niet zo goed met de Limburgse verenigingen. Ze kregen minder aanwas van de jongeren en ook de oudere leden. Ja, die hokken zich eigenlijk af. En wat is het probleem en wat kunnen ze daaraan doen? En daarvoor spreken we met Ron van Bekerom. Welkom. Jij bent adviseur sport en bewegen voor het Huis voor de Sport. Ja, klopt inderdaad. Wat is het grote probleem? Het grote probleem waar wij nu dagelijks ook mee bezig zijn is onder andere de krimp. Redelijk algemeen bekend, Limburg heeft te maken met demografische ontwikkeling, afname van de bevolking. En dat heeft ook zijn invloed op de verenigingen. Na 2 maanden dokterkrimp komen wij erachter dat de ledenaantallen met 15% zullen gaan dalen in de komende 15 jaar. Ja, want jij zet je ook in voor dokterkrimp. Ja. Wat is dat voor een project? Dr. Krimp is een tool, een eigen website die wij 2 maanden geleden gelanceerd hebben. Voor verenigingen, speciaal voor verenigingen. Iedereen kan hem invullen. Heel simpel, men kan ledenaantallen invullen op basis van leeftijdsgroepen. 1 klik op de knop en men kan eigenlijk zien voor de eigen wijk, voor het eigen gebied waar de leden vandaan komen. Wat de gevolgen zijn voor die vereniging als het gaat om demografische ontwikkeling. Maar als ik eerlijk mag zijn, dan denk ik dat ze echt horrorbeelden zien. Want ik denk dat uiteindelijk over 25 jaar, als je het gaat bekijken, als het zo doorgaat als nu, dan niet zo positief voor ze uitziet. Ja, klopt. De eerste resultaten zullen bij een merendeel van de verenigingen, zeker bij een merendeel van de leeftijdsgroepen, dalingen aangeven. In sommige gevallen zelfs extreme dalingen. Maar wat wij juist proberen te doen met Dr. Krimp is inderdaad de discussie openen en ook vooral gaan zoeken naar kansen. Dus wat kunnen verenigingen wel doen, wetende dat deze ontwikkelingen op hun afkomen? Wat kunnen ze dan wel doen? Ja, dat is mijn vraag aan jou. Wat kunnen ze dan wel doen? Ja, wat we vaak roepen is durf buiten je eigen kaders kijken, durf andere partijen op te zoeken, dus samenwerking op te zoeken. Ik denk dat dat een heel gevoelig item is. Inderdaad, dan roept men meteen Huis voor de Sport, je wil erbij gaan fuseren. Daar zeggen wij dan altijd meteen bij, nee, moet en niks. Zoiets moet van onderaf ontstaan. Maar durf wel na te denken over je toekomst en de juiste stappen daarin te nemen. En wij zijn er wel van overtuigd dat samenwerking daar wel een heel belangrijk onderdeel in is. Ja, en dan heb je het over samenwerking, dat zeg je dan al mooier, hè? Dan fuseren, dat klinkt wat akeliger. Maar als ze dat nou echt niet willen, wat dan? Ja, uiteindelijk zijn het toch de verenigingen zelf die hun toekomst bepalen. Wij roepen dan ook al vaker, degene die zijn toekomst niet bepaalt, die krijgt hem opgelegd. En ja, juist Dr. Krimp moet ons helpen om die ogen te openen eigenlijk bij die verenigingen. Ja. En dan kun je niet alleen aan samenwerking denken, maar bijvoorbeeld ook vernieuwend aanbod. Durf je aanbod door te ontwikkelen, ondanks dat je als korfbalvereniging ooit begonnen bent met dat spelletje korfbal. Maar durf ook vernieuwende vormen misschien van dat korfbal dan toe te gaan passen. En wij proberen ze daarbij te helpen, samen vaak met bonden of met consulenten van gemeenten. Ja, nou we hebben een heel mooi filmpje van Dr. Krimp, daar gaan we eens even naar kijken. Ik denk dat het belangrijkste is dat de tool Dr. Krimp, zoals ik het samen mag vatten, dat op basis van gegevens, voorspellingen, feiten, dat een goede indicator is voor wat er in de toekomst gaat gebeuren. En dat we daarmee als bond, maar zeker als vereniging op lokaal niveau,
allerlei beslissingen beter kunnen maken dan op basis van eigen intuïtie. De uitdaging zit hem niet in de uitvoering, maar met name in de bewustwording. Dus ons advies, en ons advies is van de Atletiek Unie, maar misschien ook van de gemeente, is om verenigingen te helpen, trainingsgroepen op te zetten, specifiek voor oudere mensen. Dus voor in ieder geval volwassenen en misschien zelfs nog maatschappelijke groepen van 55 plus en ouder. Ik zou het aanbevelen om in ieder geval als vereniging zijnde een keer de tool te gebruiken en te kijken wat je ermee kan en waar dat je in de toekomst gaat staan. Ja, dat is toch nog meer uitleg over Dr. Krimp. Ja. Maar hoe was er gereageerd door de verenigingen op dit project? Positief, dat merken wij wel. Ja, het is voor ons eigenlijk inderdaad het is een handvat om de discussie aan te gaan. Ja, het brengt meer een beeld wat de ontwikkelingen zijn. En we merken toch wel dat er meer en meer verenigingen openstaan voor deze ontwikkeling. Ja. Nou, je zei dus straks van, goh, de ene vereniging wordt erger getroffen dan de andere. Welke verenigingen worden dus juist echt heel erg getroffen daardoor? Ja, de discussie die speelt met name natuurlijk in de kleinere kernen. Waar de demografische ontwikkeling, de krimp, ook speelt op andere facetten als het gaat om scholen en noem maar op. Bijvoorbeeld, er zijn kernen waar misschien afgelopen jaar 5 kinderen zijn geboren. Vaak zitten er minimaal 4 of 5 sportclubs. En dan heb ik het nog niet over de fanfares en de niet-sportverenigingen. Die 5 kinderen zullen zich over een paar jaar toch moeten gaan verdelen over allemaal die verenigingen. Ja. Dus, Ja, en als je dan kijkt naar welke verenigingen doen het dan wel heel goed? Ja, heel wisselend. In kleine kernen heb je ook verenigingen die het gewoon heel goed doen. Ja. Je merkt dan vaak wel dat verenigingen zijn die toch inderdaad over een toekomst nadenken, samenwerking op durven te zoeken. Dan wel binnen een eigen kern met andere verenigingen die misschien een hele andere tak van sport zijn of geen sport, dus cultuur, die kant. Soms dorpsoverstijgend. Ja, en in stedelijke gebieden zie je het ook wel vaker rondom clustering van sportieve omgevingen zoals wij ze noemen. Ja. Ja. Wat denk jij persoonlijk, hoe de verenigingen staan over 25 jaar? Persoonlijk denk ik dat we zullen minder verenigingen hebben. Die tendens is al ingezet. Je ziet de laatste jaren een afname van verenigingen. Maar ik geloof wel heilig in het feit dat als verenigingen na gaan denken over een toekomst en daar bewust mee bezig gaan, dat we wel een vitaler verenigingsleven kunnen gaan krijgen. Ja, als ze maar openstaan inderdaad voor jullie advies en de mogelijkheden die er zijn. Ja, inderdaad. En dan is het misschien niet altijd met 100% alleen dat aanbod wat ze nu altijd gewend zijn te doen. Maar ook met name het vernieuwende aanbod inspelen op eigenlijk dat wat de klant, zoals we het dan af en toe een beetje hard proberen te stellen, noemen wat die wil. Denk je dat de jeugd eigenlijk nog wel geïnteresseerd is om bij verenigingen te gaan? Jawel, dat geloof ik zeker nog wel. Ja? Ja, sport is toch wel, dat spreekt nog altijd tot de verbeelding. Je ziet ook met een toename in sport. Het verenigingsleven inderdaad komt wel meer onder druk. Maar het belang van de verenigingen wordt ook vaak door gemeenten, noem maar op, toch wel ingezien. En verenigingen spelen ook meer en meer een belangrijke rol als het gaat om naschoolsaanbod en noem maar op. En van daaruit, ja, dat zijn eigenlijk ook perfecte wervingsmethoden om de kinderen uiteindelijk weer naar de verenigingen te krijgen. Ja, en ook de bezuinigingen maakt het natuurlijk ook niet makkelijker erop. Hè? Ja, klopt. Nou, dankjewel voor deze toelichting. En Geert Hoes, wilt je meer informatie erover, kunt je altijd terecht op www.tvl.nl. Ik hoop echt dat jullie dit heel snel onder de knie gaan krijgen, want verenigingsleven is toch wel heel belangrijk. Ja. Dankjewel dat je hier was. Ja, dan gewoon voor lekker genieten van heerlijke muziek. Van de dame uit België met de gouden stem. Ze wordt ze beschreven. En ze staat binnenkort in het Limburgse theaters vanaf januari. En om u alvast een voorproefje te geven, gaat ze het spiksplinternieuwe nummer voor u brengen. Niemand kan. Hier is ze voor u. Dana Winner. Als het niet meer helder wordt aan de hemel van je hart, smeek je om een glimlach die de duisternis verdrijft. Gevangen in mijn eenzaamheid was ik de kunst van het dromen kwijt. Dat er een wonder zou gebeuren wist ik niet. Niemand kan, nee niemand kan wat jij aankon. Jij deed mijn hart weer open gaan. Jij bent de vlam die mij verwarmt, de tweede adem.
als jij verschijnt. Je liefde is mijn levensdoel. Er staat geen limiet op wat ik voor je voel. Ik was nog nooit zo heerlijk hevig dolverliefd. Niemand kan, nee niemand kan wat jij aankon. Jij deed mijn hart weer opengaan. Jij bent de vlam die mij verwarmt, een tweede adem, de lente van een nieuw bestaan. Je blaast een zeebries door mijn haar. Wat ik ook wens, jij maakt het waar. Ik voel de hemel in mijn hoofd. Weet dat ik de wereld aan kan en weer in mezelf geloof. Niemand kan wat jij aankon. Jij deed mijn hart weer opengaan. Jij bent de vlam die mij verwarmt, een tweede adem, de lente van mijn nieuw bestaan. Niemand kan, nee niemand kan wat jij aankon. Jij deed mijn hart weer opengaan. Jij bent de vlam die mij verwarmt, een tweede adem, de lente van mijn nieuw bestaan. Niemand kan. Dana Winner met Niemand kan. Het voorproefje van haar nieuwe theatertour vanaf januari in de theaters. Maar wat je nu al in de theaters kunt zien, dat is dit. Wie begrijpt wat liefde is? Liefde wijzigt ieder plan. Alles wordt zo zekerlijk veranderd. Nou, en dan krijg ik al kippenvel van de muziek. Hier zitten musicalsterren Mieke Dijkstra en Michelle van der Venne. Welkom. En jullie spelen in de musical. Ja. Ja. Prachtige muziek, dat hebben we net al een stukje van kunnen horen. Absoluut. Maar ja. waar gaat het verhaal over? Ja, Ga je gang. we moeten niet te veel te verraden natuurlijk. Ja, maar ja, we moeten het toch wel weten, ja, hè? Precies. Nee, het verhaal gaat over 5 mensen in verschillende generaties, 3 generaties, die nogal een libertijnse opvatting hebben van de liefde en van relaties. En ja, daar ontstaan allerlei spanningen en intriges en moeilijkheden. En ja, zoals bijvoorbeeld Ernst Daniel Smit speelt George. En die trouwt op een gegeven moment met Lone van Roosendaal. Die speelt Rose. En daar ben ik dan weer een dochter van. Maar Lone van Roosendaal, dus het personage Rose, heeft ook weer iets gehad met de neef van George. En dat is Alex. Ja, maar ik ben de dochter van Ernst en Rose. En die krijgt weer iets met een situatie met de neef. Dus nou ja, het is nu al lastig te volgen. Iedereen wordt verliefd op elkaar, maar als ik het zo is hoor. een heel spannend verhaal met hele ingewikkelde intriges. En, het is een soort The Bold and Beautiful plus. En jij wordt ook verliefd op iemand? Nee, ik niet. Jij niet? Jij bent de enige dan van niet, als ik het zo hoor. Eigenlijk wel. Nou ja, ik speel de huishoudster van George. Dus die eigenlijk al de hele leven werkt voor hem. En dus ook alles wel ziet, maar zich er eigenlijk niet zo heel erg mee bemoeit. Dus, maar jij observeert het allemaal gewoon rustig. Ja, je bent overal bij. Ik ben wel overal bij. Past die rol ook echt bij jou als persoon? Ik observeer wel veel. Maar je bent niet rustig? Nee, ik ben niet zo rustig. Toch? Nee. Maar wat maakt voor jou die rol zo leuk? Nou, het is heel leuk. Het hele stuk is doorgecomponeerd. Dus er wordt alleen maar gezongen. En dat is voor
ons als musicalactrices gewoon wel heel leuk om te doen. En inderdaad erg mooie muziek van Andrew Lloyd Webber. Ook Ja. al bekend van The Phantom en Cats en Evita. Dus een hele goede componist die Ja, echt absoluut. hele mooie muziek heeft geschreven. Ja, want dat vraag ik me eigenlijk af. Hè. Het was eigenlijk de eerste musical die hij weer schreef na de Phantom of the Opera. Waarom heeft het zo lang geduurd voordat hij naar Nederland kwam? Want hij heeft al op 20 verschillende landen in de theaters gestaan. Met succes. Ja. Nou, gelukkig dat hij er nu is. Ik denk niet dat er echt een specifieke reden voor is. Ik denk het ook niet. Nee, maar het is fijn dat hij er nu is. Want, En het is wel zo dat de show is wel een ander soort show als de shows als Little Mermaid met visuele aspecten. Want wat is er dan zo anders aan? Ja, intiemer eigenlijk. Ja, de nadruk ligt niet echt op het visuele spektakel, maar vooral op het verhaal en de acteurs en de muziek. En het is wel echt voor de fijnproever. Wel Maar is het voorspelbaar? Want ik hoor dat iedereen een beetje verliefd op elkaar wordt. Of zit je echt op het puntje van de stoel en blijft wel, het hoor. spannend? Ik denk niet dat het voorspelbaar is. Nee, Oké. ik denk het ook niet. Maar die- En ik weet ook niet of iedereen, zonder te veel verklappen, dan weet waar het naartoe gaat. En of je op het eind nou denkt van, oh ja, of dat je denkt, ik had toch liever anders gezien. Ja. Jullie maken het wel spannend hoor, Het moet ik is zeggen. echt een Maar het spannend, is ook heel spannend. spannende musical. Ja, Ja. oké. Nou, Michelle, jij zit nog niet zo heel lang in het vak, Nee, hè? nee. In 2010 studeerde je af. Ja. En je hebt wel al heel wat gedaan in de musicals. Theater, film. Ja, Film. vooral musical. Ja. Vooral musical. Ja. Maar nu sta je tussen de grote sterren. Wat doet dat Ja. met jou? Nou, het is heel erg leuk om naar mijn mede-collega's te kijken en daar heel veel van te leren. Ook van Mieke. En Mieke is al een oude rot in het vak, heb ik mij laten ik vertellen. noem hè? haar altijd fossiel. Oh, maar dat is niet Wat aardig best van je. meevalt. Je ziet er stralend uit, Dank hoor, je. voor een fossiel dan. Jullie hebben het wel gezellig zo mee, hè? Maar met de hele cast. Het is een hele leuke cast. Ja, Ja, de klopt. namen die we al noemden. Maaike Widdershoven nog niet genoemd. Die speelt Giulietta. Oké. En ook het hele ensemble. Het is een hele sterke cast. Echt fantastische stemmen. Maar allemaal hele mooie acteurs. En ik denk dat dat echt ook een hele grote kracht van de musical is. De Want je cast is erg sterk. Ja, want je zei net al, ik leer veel van ze, hè? Ja. Maar wat bijvoorbeeld? Noem eens iets. Ik denk, dat vind ik altijd moeilijk om specifiek te benoemen, maar vooral het werken met elkaar en elkaar inspireren en tegenspel geven, dat ontwikkelt enorm. Dus het is niet, denk ik, voor mij niet echt in punten te noemen, maar gewoon het feit dat je samenwerkt. Maar het is ook wel vice versa hoor. Want je leert altijd van mensen die al langer in het vak zitten, maar juist ook van de nieuwe mensen. Dat kan ik me voorstellen, Die ja. zijn vaak ook heel, nu bij ons ook, zijn er ook een paar jonge, nog niet zo lang afgestudeerde mensen. En die zijn heel fris en heel leergierig. En die willen alles ook weer. En dat maakt het, als je dan iets langer bezig bent, wel ook heel leuk om mee te werken. Dus het is, ik denk dat het een wisselwerking is van. Ja, 100%. want hoe lang zit jij al in het vak? 10e jaar. Ja, en Mieke, jij bent eigenlijk een echt Limburgs meisje, hè? Ja. De kind zit zusteren. Uit Zusteren, ja. In Zusteren geboren en getogen en in Sittard immer op school gezeten. En je hebt ook op in verschillende theater in Sittard al gestaan. Ja, ik ben eigenlijk begonnen, eigenlijk de liefde voor theater. Ik wist altijd wel dat ik het wilde doen, maar ik heb met de Zittische Revue heb ik er 3 meegedaan. En mijn eerste zat ik denk ik net in de brugklas of zo. En als dan, weet ik veel, moest je er om 6 uur zijn. Dan zei ik altijd al om 3 uur, mama breng me maar naar wilde er theater. gewoon En al dan zijn. gewoon lopen en sfeer. gewoon proeven en ruiken. En ja, daar heb ik wel nog meer de liefde voor het theater ontwikkeld. Ja. Dankzij de revue eigenlijk. Ja, leuk om te horen. Ja. Ik denk dat heel Limburg dit heel erg leuk vindt om te horen. Maar jij hebt ook Limburgse roots. Ja, ergens ver. Nee, mijn opa die is in Maastricht geboren en in Geleen opgegroeid. En mijn opa en oma hebben elkaar ontmoet in Maastricht. Want mijn oma studeerde aan de toneelschool en mijn opa aan de kunstacademie. En daar hebben zij elkaar ontmoet, hebben zij gestudeerd. En dus altijd als ik in Limburg ben, voel ik me toch wel een beetje verbonden. Ja, Eigenlijk en je hebt het door, niet van een vreemde dan zo te horen. Nee, ik ben enorm in een kunstnest opgevoed. Dus het zou ook gek zijn als ik niet iets in de kunsten zou gaan doen. Wat ontzettend leuk. Ja, want hoe is het dan? Jullie hebben gisteren dus voor het eerst in Maastricht gespeeld. Ja. Hoe was het dan? Hoe voelt dat voor jou dan? Leuk, omdat je toch, ondanks dat je er dan eigenlijk al 10 jaar niet meer in Limburg woont, altijd als je dan in Limburg bent, dan ja, dat Limburgse chauvinisme komt dan toch soort van. Het is wel leuk om dan in je soort van hometown te spelen. Voelt dat anders? Ja, ook omdat je natuurlijk heel vaak mensen hebt die voor je komen kijken omdat die van in de buurt wonen.
Dus het voelt wel anders dan dat je in Drachten staat of zo. Maar de halve zaal was dus allemaal door Nee, jou nou, die meegebracht? komen in of? Roermond vooral. Oké. Ja, het is net iets dichter bij Zuster. Maar onze regisseur, die komt ook uit Limburg. Die komt uit Kerkrade. Ja. Dus eigenlijk is het gewoon een Limburgs stuk als ik het zo hoor. Ja, jij weet meer over de libertijnse gedachtegang van de Limburgers. Ik ben eigenlijk wel heel nieuwsgierig, hè, want het gaat over het hele verhaal gaat over liefde. Hoe zit het dan bij jullie liefdesleven? Is dat net zo bewogen als het theaterstuk? Nee, nou, Nee, voor moest ik mij niet anders in ieder zeggen. geval. Nee, ik ben al 9 jaar gelukkig samen en heb een kindje. Dus ik heb Heel mooi kindje. een heel leuk kindje. Ja. En ik heb gewoon een gezinnetje. Hoe is het dan om dat te combineren? Is het moeilijk? Soms. Het is... de liefde voor het vak maakt het goed dat je dan af en toe misschien niet thuis bent. Zoals nu ben je dan 3 dagen overnachten in Maastricht. Dus dan moet ik hem wel missen. Maar ja, hij vindt het zelf niet vervelend. Dan maakt het ook stukken makkelijker dat hij het leuk vindt bij opa en oma en bij papa te blijven. En hoe vindt de vader het? Die vindt het goed. Nee, dat gaat gewoon... Is natuurlijk ook je vak, hè? Ja. Absoluut. Ik heb het net over jouw rol gehad, maar hoe past jouw rol eigenlijk bij jou? Nou, ik speel Jenny, dus de dochter van George en Rose. En zij wordt heel erg verliefd op haar neef. Heb jij ook gehad? Nee. Het personage wat ik speel echt een jong meisje. Als ik voor het eerst opkom ben ik 15. Als ik eindig dan ben ik 18. Dus dat vond ik wel een leuke uitdaging om te onderzoeken hoe ik mezelf echt jonger maak. Ze hebben je geen rimpeltjes hoeven maken, hè, in die 3 jaar tijd? Nee, 15 tot met 18. Ze is wel echt heel anders dan ik, veel impulsiever. En ik ben echt wel wat bedachtzamer dan dat zij is. Maar heel erg leuk om te spelen. Leuke maar hoe rol. bereid je je dan voor op zo'n rol? Hoe leef je je in? Waar haal je de inspiratie vandaan? Ja, je krijgt sowieso het script al wat eerder. En dan is het natuurlijk een kwestie van zelf uitschrijven hoe jij je personage ziet. Dus je goede voorbereiding daarop. Het karakter al analyseren en uitschrijven. En dan ga je werken met de regisseur. En die heeft ook daar weer een visie op. Dus dan pas je dat weer aan naar elkaar. En naar de personages met wie je speelt. Dus dat is een super interessant proces. En het is ook zo dat vaak wat het publiek niet ziet, weten wij wel van elkaar. Ja. Dus dat je ook een wat meer achtergrond speelt, terwijl het publiek het nooit zal weten. Maar wat bedoel je dan? Nou, bijvoorbeeld als ik in het ensemble speel, dan hebben wij gekregen en ook zelf bedacht van, nou, dan ben ik vrouw van Pieter in dit geval. Mm-hmm. Maar dat zal het publiek nooit doorhebben. Maar je speelt het wel, waardoor je die rol heel anders speelt als dat je broer en zus bent. Ja. Dus dat maakt het voor ons heel leuk om te doen. Omdat je gewoon een heel eigen leventje hebt op het toneel. Ja. Nou jongens, het klinkt wel heel erg spannend. Dus ik denk dat heel veel mensen thuis denken van, ik wil het zien. Dat ga ik dus even vertellen. Jullie staan dus vanavond, gisteren stonden jullie al in Maastricht, vanavond en zaterdag ook nog. Roermond 27 tot en met 29 november. En dan komen alle fans van Mieke er naartoe, heb ik al gehoord. Maar er zijn nog wel plekjes hoor, denk ik. Zijn er nog wel plekken, dat is fijn om te horen. 27 en 28 februari in Venray. Heerlen 2 tot en met zondag 7 april. En Venlo 12 tot en met 14 april. Dus kansen genoeg om te gaan. Ja. Dames, dank jullie wel dat jullie hier waren. Graag gedaan. En Geert Toes, wilt je meer informatie? Ging je dus just te snel, kunt je altijd terecht op www.tvl.nl. En ze ziet je, we hebben altijd hele leuke gasten bij Limburg Vandaag. En zometeen, Noordreclame, nog heel veel meer. Dus tot zo. Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Aufour, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand, Vida Mama en Ons Huis Geuze.